Op het sterbeid van zijn huid die Pieter Stellingwerf hem een belofte. Hij zou zijn zoon leren om leerpaaien te zieken. Liek hij dat van zijn huid leert hier. Maar zo'n te romantiseren van zijn bennetijd is die Frieske traditie heel iets verder onder druk komen. Hey, Sliepkop, lekker hoor, joh. Kijk lekker uit. Lekker, lekker. Moet Ruud, moet erheen. Gewoon niet. Ja, wacht. Nee, het is al jouw zon geweest. Nou, jullie beneden. Door de weken ging er altijd om 6 uur ouw om op tijd op squallen te wijzen. En dan, in het weekend, uitsliepen en rustig aanwaan. Maar Jood is het oors. Jood ging ik met mijn huid het laan in om te aanschikken. Mijn huid heeft het van mijn pa geleerd, maar nooit met mij dien. Ik ben wel gereden ook. Nog wat drinken van mij? Het leek het mij wel leuk om te doen. Ik hoop wel dat we gauw wat vinden. Kijk, die test heeft nu nou. En daar op puntje die giet een licht voor. Je zit zeker wat. Ja. Denk ik. Nou. Huid? Het huid al iets van? Het huid al iets van het. Zoek hem een beetje op. Zo nog in het wetten dan.
Zo? Ben je warm? Nee? Het is nou 2 Lien. Dus huid zijn laatste dagen op deze wereld. Ombeurten hadden mijn broers, zussen en ik de wacht bij hem. Hoe laat is het, jong? Oh ja, daar is mijn horloge, ja. Nou, starten, hè? Ja, lekker slapen. Ja, doe ik. Dus huid werk op de plaats bij zijn broer. Als wij wekker werden, wie hij al lang aan het werk. En dat er thuis kwam, lagen wij al op bed. De moment nu mijn binnenjaren, die ik me terugbracht ha, en die ik me heug, die binnen nou bot aanwezig in mijn holle en in mijn lief. Ik zag eens rennen in het loon. Ik ben een jonkje van een Iris 8. En te jaren maar mijn huid zag ik hoe de natuur na een lange winter wekker wordt. Ik snuif de lucht op en oerel om me heen jaar ik vogels. Ja. De gitaar steekt daar. Wat is dit? Wat? Ja. Sigaret? Ja. Nou, voor mij moeten we iets meer naar het midden. Ja, dan direct naar een slag die kant in. Is het in Noord? Nee, dat net. Maar het is een beetje koud. En het hele land hebben we wel trots zacht en er zit niks. Nou ja, het hele loon hebben we nog net om, maar dat hoef ik niet. Dat kan je beter als je met de lief bij komt dan. En misschien hadden we dit lopen hand hebben van kudde hebben we als hand. Wij zeggen dat er lief bij komt, dan hebben we roem dan. Ja, nee, dat nest kun je leeg. Doe een bak koffie of een bak thee. Ja. Het werkt hè, hartstikke. Wat? Grapke. Hey, wat ge? Goed zo, prima. Ik ben wurg van al dat zieken. Het waait hut en ik heb het koud. Ik heb me toch wat oors vaststeld. Ja, maar is lekker, die altijd zo vallen. Toen we net op precies die leer bij kwam. Oh ja, dat bij die wetterbak ergens, maar als het naar de auto wordt, gaan we naar de auto. Want ja, ik zeg daar ik een leer bij kom en daar ik. Dat kunnen we wel lezen. Nou ja, toen we daar losrieden, we rieden daar, en toen zeker in het verlengde van die wetterbak van het nest kwam. Dus dan lopen we daar even niet in het halen. Niet het waar. Dan was het naar de auto. Nee, ik ken hem wel. Hier loop ik goed aan, maar ik denk dat we daar niks vinden. Dan kan de nest toe al lezen. Ja, zeker. Maar dan moet je gewoon een zin dat de liep even rondkomt of zo. Ik wil nog alleen in een streekje doen. En dan? Ja, maar de lippen ben je nou voort. Ik ben al wat verjagen, ja. Maar kun je het er nou net beter eens observeren? Ja,
is wel het beste, ja. Maar ik heb wel schon wat ik bij kan. Dus als ik stop vast naar de auto, dan doe ik naar de lopen. Nee, ik wil vermaaien, want we niks vinden, dan kan ik het beter eerst observeren. Ja, dan ga ik even observeren. Misschien heb ik het aanzieken van mijn paken leren moeten. Maar dat kan niet meer. Hij weet de laatste jaren erg op hemzelf. Hij zit in de stoel in het bejaardenhuis of lag in het ziekenhuis. Een periode daarvoor, toen hij nog in het dorp bende, kwam hij langs om de geiten fretten te jaan. Of bracht dus een stukje chocoladereep in krantenpapier. Het was een leven man, maar een grut het. Ik mis hem heel erg. Die is voor mij mooi in de jeugd. Maar houdt het loon in. Mijn Willem behoudt een hoorn. Willem en ik wat ouwen. En hij had al een ziekje en fine. En dan moesten we zelf die ik en dan pekeroer. Dan ronden we de treiken los. Dat we er haast midden niet doen. Ja. Ze hebben het wel leerd. Heiken en zeiken. Roeken jaaien, mokken jaaien. Ja. Een leeg nest, verlitten nest. Of een proefnest. Wat er wel lezen moest of net lezen moest. Hè? Ja. Ja. Kom direct weg. Ja. Zeg, wat spul van die. Dit is van Paken nog eens. Zijn verrekijker en zijn... Ja? Je had een dagboek. Zo, dit is... In de 15e 4 en 3 kievitseieren in een nest. Op de palen 2 nesten, kievitseieren in een nest. Tureluur, slootkant, gruto-eieren, tureluur, tureluur, tureluur. Totaal 45 eieren. Dat is ook shit. Is dat wat? Vroeger werden in Friesland en Holland nog duizenden kievitseieren geraapt om te eten en te verkopen. Het was een goede bijverdienste. Toen de kievit een beschermde vogel werd, mocht er in heel Europa niet meer geraapt worden. Alleen de Friezen zagen het als hun traditie en hijsten er het recht op om te blijven rapen.
Het is een eer het eerste kievitsei te vinden. Maar de Friese traditie stuit op steeds meer weerstand van biologen en vogelbeschermers. Jaarlijks staan voor- en tegenstanders voor de rechter. Alle partijen zeggen het beste voor te hebben met de vogelstand, ook de rapers. Dat klinkt tegenstrijdig, maar om te mogen rapen moet men in Friesland lid zijn van een vogelwacht. En men is verplicht mee te doen aan de nazorg, het beschermen van de nesten. Uit. Hartstikke zwaar. Zal ik bij met de boet naar rijden? Hé? Ik kan de lucht even op snuiven. Zo in één keer dikke del. Zie je? Ja. Doet hem net meer. Huh? Nee. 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 Zo, je roer. Huh? Te geren met mijn broers en zussen weet ik dat het eind van his huid komende waai is. En we zijn ree om hem gaan te litten. Ik zelf kwallen een spreekbeurt houden over het ijsziekje. Op internet heb ik gezien dat het Natuurmuseum informatie heeft uitgegeven. Nou, denk ik, hier is 15 al net zocht. Nee, nou, het jaar weer nog treetje. Ja. En toen dacht ik wel van ja, hier houdt het dus op. Hè. Bij mij houdt het nou op, want ik draag het net over. Nee. En toen dacht ik van ja, zo'n traditie die het om te uitsterren is, daar ben ik dan zelf ook debet aan. Hè. Want ik doe er ook een stukje net in. In die situatie wel, ja. Ja, dus toen heb ik eigenlijk in his hart zijn van nou, ik zal het jaar ook leren en hij moet er zelf maar weten wat er in me doet. Ja. Maar ja, toen dacht ik wel van, ik heb 15 in het loon. Nee, dan wist wat kennis niet raken vanzelf. Nou ja, dat is wel wat voort, denk ik. Ja. Dus toen dacht ik van, wij konden vroeger altijd te zieken. Ik moet Peter maar eens even bellen, want als het aan zijn enorm van lul met jou nou. Nou, dat weet ik net, maar... Niet dat ik de deskundige ben natuurlijk, maar het is wel prachtig om er eens even samen met veel iedereen daarover te hebben. Niet, maar daar heb ik al trots gehad en ik net. Nee, dat is het. Ik ben op een gegeven moment wel klaar met die regeljouwing. En ik heb nooit naar een ziekenskaart hoor. Nooit. Doet dat verplicht worden, ben ik stoppen. Volgens mij is dat niet eens 15 al, toch? Ja, dat zou ik helemaal kennen, ja. Ja. Hoe is dat voor jou dan? Ja, je bent er gewoon niet mee in. Het is niet altijd leuk natuurlijk, al die regeltjes die erbij komen, dat het moet en dit moet en dat moet en zo. Maar ja, het is voor mij een passie. Het is voor mij een hobby en een passie en ik word er graag terug in. Maar dat bloed ik wel ja, zolang het ken, is dat mooi. Kom even mee. Kijk, wat hier staan, alle kievieten die we niet in tentoonstellingen hebben staan. Nou ja, we hebben hier een mannetje. Die hebben van die lange kuiven. Is niet zo geweldig mooi opgezet. Hier hebben we bijvoorbeeld nog een vrouwtje. Die heeft een veel korter kuifje. En daaraan kan je ze dus wel herkennen als mannetje en vrouwtje. Maar hoe komen jullie dan aan die opgezette dieren? Ja, die worden hier opgezet, vaak speciaal voor een tentoonstelling zoals deze. En ja, de vogels daarvan die worden meestal gewoon binnengebracht door mensen. Hoewel vroeger werden ze misschien nog wel eens speciaal geschoten. Er zitten hele oude bij. Die kun je nou vaak herkennen aan zo'n afgeschaafd plankje. Zoals bij deze. Die zijn soms van voor 1930 of zo. En dan kan het wel eens zijn dat ze speciaal zijn doodgemaakt. Maar de laatste tientallen jaren gebeurt dat niet meer. Zijn echt, dat mag ook niet meer, je mag niet zomaar vogels doodmaken. Dus we zijn echt afhankelijk van wat mensen nu binnenbrengen aan dode vogels. Ik weet het zo. Vooral de vogels.
Kijk, voordat je weggaat heb ik nog wat voor je. Leskist voor weidevogels. Er zitten heel veel spullen in, maar bijvoorbeeld ook een opgezette kieviet. En die kun je vast goed gebruiken als je nog een spreekbeurt gaat houden. Ja. Ja, oké. Nou, ze snappen niet. En hier hoor ik ernaast, wen niks. Doen die ik er wen niks. Ja. Ik kom zo'n hoor hier weg. Ben je net liep, komt die weg van ik al. Ja. Nou, kijk, dat snapt je. Dus weg zie je niks. In de Sletswal. Ben ik helemaal naar achteren geweest, helemaal achter bij die Fiat. Ja? Bij die grote molier, ben ik zitten niet. Ja. Ben ik helemaal in de doek zitten. En dan kon de liep, komt weer om. Ja? Zo'n rond, je kijkt je maar, zo'n rond, boem, fut. Op het midden van de eker. Ik dan wel een hele uur zitten. Hij kan een hele lijn uitzetten. Ik denk, daar is een pijltje, daar is een sprietje, daar is een hinsterblomke, daar ligt een bultje. En zei, hier kan een hele lijn helemaal uitzetten. Ja. Op een gegeven moment verstering in het. Ja. En rond, het liep vrij snel uit. Ik ben niet zien weg rond, ik ben alleen in die lijn vallen. Rond, wie zo, het komt steeds dichterbij. Twee nest. En dan wist Vrijdag toch in. er wist Peker nog En heel. ik moest hier wel in zien, maar hij is niet zo. Nee, hè? Er was drie vrouwen. Nou, ik denk dat dat vaak gebeurt. Ja. Krijg een beetje oibel op dat moment. Oh, verduisteren, ik weet het niet, maar zoals dat gewoon niet, nou. Bist er al heen en sjouw, dan waar ik maar. Apart is dat. Ja. Het vriend op zich, dat heeft nooit gevonden en dat is die pet. Maar het beleven, dat is... Maar moest je al in mij nemen dan? Of kies ik gewoon Fien en Liz litten? Dat zou ik kennen, maar is oors. Ja, waarom is dat oors dan? Het is het jagersinstinct. Ja, hè? Ja. Ik denk het altijd, een bepaalde jagersinstinct. Het moet inlast worden. Ja. Het is een beloning op die tanken. Die vogel die moest ontdekken van wat doet hij, waar zit hij, wat. Nou ja, dat zei ik het. Ik was Sjoen of zo. Het is een soort wedstrijd maar die vogel had. Ik krijg het met stieren vechten of zo. Ja, dan is het, dat is onbegrijpelijk voor u. Ja. Maar het is een soort wedstrijd maar zo'n vogel. Ja. Maar ja, het is de vraag, moet dat dan inlast worden? Moest die stier deerstekken? Moest dat al in mij nemen? Dat weet ik niet. Het is, voor mij is het een combinatie van dat het een beetje bij me kon je eten. Een skries die lang is. Ja. En een liep die zit vaak op kutgees. Ja. Een liep zit op bouwgroen. Ja. Kutgroen. En dan heeft ze het best uitzicht als er gevaar komt. Dan kan je er voet komen. Ja, daarom. Die wil eigenlijk niet zo volle roekt om een beelig in het. Een liep net. Nee, denk ik niet. Zo maar naar die groen. Ja? Nou, dat is wat is het? 50 centimeter. Om 50 centimeter wordt er een mes in de groen gedrukt. Van die sjerre bemesting. Ja, een groot mes en daar rolt een jaar in. Ja. En dan komen de banden nog van die machines. Ja. Dus van de tank en van de trekker. Dus wat bloedt er nog heel? Daar kan net een liep zitten. Nee, ik denk dat er heel veel door de landbouw, ik stik niet. Dat ken niet hoor. Nou, dat is niet... Hij had geen greppels meer. Hè? Vroeger is het vallen meer greppels en dingen. Ja, en dat is niet alleen de landbouw natuurlijk. Er zijn volle mensen en dingen die een oorzaak hebben van dat het algemeen minder wordt. Nou ja, en volgens mij zit er al die drainage in. Dat we vroeger ik minder toch? Ja, het wetter, pijl is dieper. Maar ja, ik in natuurstukjes hier in de buurt ben, ik word minder vogels. Ja, hè? Ja. Maar het gaat natuurlijk, als dit een keer per jaar gebeurt, zouden bemesten. Ja? Ja, dat kan je nooit in. Dat kan je wel betekenen dat er
eigenlijk niks heel bloed. Nee. Dan moet het beschermen. Nee. Of het nest gaat stikken of de jongen... Ja, de hoorn gaat stikken, het nest gaat stikken. Dat kan je zo wel bedenken. Nou hier, wat is dit nou? Niks, je kan krijgen in je nest tussen. Dan kwam een liepje op de Twaarikkerwaai en die strutste in een gasdel. En misschien weer dat die liep die letter vast gelegen, of nee? Waar strut je dan wel? Ja, het is eerst ik. Bij Hestomsjonnen? Nou, krijg je links van die greppel. Oké. Vlak bij dat bultje daar. Wat kan je nog net zien? Nou ja, wacht even of er weer omkomt of niet. En wat moet je kant uit erin uit. Je laat een steen zien aan een kluten. Ja. En als je dat ze het ei vinden. En Ja. dan hebben ze jippels mee, dan liet ze jippeltjes of steentjes en die gooien ze dan in het nest, dan nemen ze de ei eruit. Ja. En dan merkt de liep net dat de ei voort is, dan laat je een ei erbij. Dan is een kooi erin en dan melken ze zo die liep uit. Dus dan gaan ze je mooi weer in en dan laat een ei bij en dan liggen ze 2 jippeltjes erin of 2 stenen. En dan totdat de liep zijn eerste leg uit heeft. Dan bewaakt die liep zijn net met zijn eigen leven en dan bewaakt eigenlijk gewoon zo'n simpel steentje. Ja, wat vind je ervan? Gemeen. Ja, hè? Ja, dat is ik raar, ja. Heel onsportief. Ja, als Noor als ik dat shirt of zo, dan heb ik ooit wel eens een kooi gevonden en dan zetten we gewoon een briefje erbij. In het nest. Vroeger toen we iets vinden. Wat zet je er nou op? Nou, vieze uitmelker of onsportieveling of zoiets. Ja, het werkt. Goeien, meestal al gehad. Dat is een gecombineerde nasoortvergadering en hiervergadering van de Voelwacht Koudem Hemmelen. Nou ja, en dan hebben we Salva uit Molkwaar en Pieter en Tjardo Stellingwerf uit Hemmelen. Pieter die heeft zijn huid beloofd om met Tjardo het huisziekje te leren. Nou, ik hoop dat er wat in zit, hè, door die best. En ik hoop dat het een hele goede huisarger wordt. Daarom zit ik nou bij deze man. Ze zo'n de kaart aan het begin van de jongen uitdelen, maar we zijn al meer dan een uur verder. Als ik aan de kaart ha, ging ik naar huis staan, want ik moet nog leren voor een toets. En dan krijg je hierbij. www.huisziekte.nl. Nou, sure. Dan liet hij Dan liet hij helemaal los. Nee, maar. Bij de hond. Ja. Je bent bij de hond mee dan. Ja, het is zo makkelijk, hè? Nee. Wij konden vroeger altijd, elke waaidscomedie en in het weekend in de huisziekte altijd eerst sledje springen. En dat rijden we en dan gaan we op de huisziek en dan gaan de pols vaak ik net bij mij. Maar ik denk dat moest ook wel een sledje springen leren. Dus die daar en die daar. Zo? Ja. En dan links en rechts. Goed zo. Ja, hè? Begint te komen. Goed zo. Super.
Gisteravond zag ik voor de tv nog GroenLinks. Ja? En die vrouw die zegt, er moet een andere materie op losgelaten worden. De eieren mogen wel gezocht worden, maar laten liggen. Ja, laten liggen. Ja, denk ik ook. Maar we krijgen steeds minder kievieten. Ja, ja. En dat is niet alleen van het eierraap hoor. Nee, dat is ook de intensieve landbouw. De intensieve landbouw, maar deze, wat dacht je van die ganzen? Ja. Vroeger hadden we in het achterste stuk 8 hectare, 17 nesten, kievietsnesten. Ja. Nou niet één. Het land is zo kaal als hier de weg. Ja. Er komt geen keer een kieviet wil ruw land hebben. Ja, die wil een nestje bouwen, wormen zoeken en die juist wil een ruw land hebben. Die wil beschutting. En dat komt alleen nog niet van de boer, zeg maar, diepontwatering. Nou, miniem. Ik geef er niks voor. Alleen het land is zo kaal. Hier zit geen kieviet meer dan? Nee, praktisch niet. Je wordt ook een, ja, ze komen wel eens even een kijkje nemen, maar niet wat aan. Nee, ik stel niks meer voor. Heren. Goedemorgen. Morgen. Wat staan jullie al doen hier dan? Wat eieren zoeken? Nou, eens even kijken of er wat kievieten zijn, maar. Oh, nou, ik ben een beetje fel tegenstander van eieren zoeken. U bent de eigenaar hier? Ja, ik ben de eigenaar hier ook. En, wordt hier veel gezocht dan? Ja, er wordt hier heel veel gezocht. Het is hier altijd smoordruk. Want ik ben volgens mij zo'n beetje de enige hier die geen bordjes aan het hek heeft. En nou was ik het wel een beetje zat. Ik denk, nou doen wij het ook maar. En dit is het eerste jaar dat u dit doet? Ja, dit is de eerste keer dat ik het doe. Ja. Ik vind het gewoon jammer dat ze die nestjes meenemen en dan denk ik, maar laat die eerste eieren maar liggen. Wij leggen ze met het, als wij gaan ploegen zo, dan leggen wij ze ook om. Wij hebben van die kistjes gemaakt, daar leggen wij de eierennestjes in. En nou, ploegen moeten we ze een keer omleggen met roteren en met zaaien. We moeten ze wel 3 keer omleggen. Maar dat doet u zelf of een nazorger? Ja, ik heb een oude man die dat hier voor ons doet. En die zit bij de vogelwacht? Die zit bij de vogelwachters. Ja. Nou ja, ik wil een loopje doen, maar ja, dat wordt dan lastig dus. Jullie mogen er voor mij best inlopen, maar ik wil gewoon niet hebben dat jullie de eieren meenemen. Nee. Eitjes maar gewoon leggen, want voordat wij een keertje hier ook komen, dan ben deze vogeltjes al lang uit. Daarom gaat hij telkens iets omheen en dan gaat hij weer naar beneden. Ja. Heeft hij dan een nest? Nee, is te druk dan. Tussen die dingen zijn die dingen. Die molen en die bult. Dus even opletten. Wat zo'n paar keer van zitten. Weet ik niet. Zo de grutsk op die wijze of zo dus in Holleskorie. Wat denk je? Waarom zo dus in Holleskorie, denk ik. Nou, maar nou elke liep in de gaten naast. Moet de liep in de gaten houden die wat rustig bent, die Delstrik. Of zo de grutsk op die wijze, jongen. Wat denk je? Ja, ik weet het net. Toen een paar keer nog libben had, dan heb ik nog nooit uitzacht. Nee. Ik heb het net bevragen. Nee. Ik vind het moeilijk. Ik vind het heel moeilijk. Mijn huid kent een man die in het uitzieken is. De man probeerde alle jaren weer om het uitzieken door de rechter verbieden te laten. Ik heb het kievenzij zoeken van mijn vader geleerd. Een oude Friese traditie dan, zo ze zeggen. Ik ben 5 jaar geleden gestopt met zoeken, want de regelgeving, minder kievieten en noem maar op. Mijn zoon is nu 13 en toen mijn vader overleed, toen dacht ik wel van wat heb ik eigenlijk met die man meegemaakt. En dat was wel dat ik als jongetje aan zijn hand door het weiland liep. Mijn vader was boerenarbeider bij zijn broer. En daardoor de natuur leerde kennen. Ja. Peter, want jij zoekt al je hele leven? Vanaf kinds af, dat doe ik ook met mijn vader mee. Ik 40 jaar naar kievietseieren. Ik zoek nog veel langer al naar kievietseieren, maar ik laat ze liggen. Ja. Dat is het verschil. Want met dat zoeken, dat roepen we eigenlijk vanaf het begin, met dat zoeken zou nog niet eens zo erg zijn. Mag officieel ook niet, want kieviet is een beschermde vogel en je mag niet eens een poging doen om een nest te vinden. Maar goed. In Nederland niet. In heel Europa niet. Heel Europa niet. Van jongs af aan zit je dat erin, in de genen, dat zit je in het bloed. Je hebt iets waar je van houdt. Je hebt iets waar je passie is, je hebt iets waar je mooi vindt. En daar wordt aan getrokken. Door regels. En dat mag. Maar bij Friese kom je natuurlijk aan iets wat in je hart ligt. Het zit mij ook in mijn hart. Minstens zo diep als bij u. Alleen anders. Als ik zie dat mensen eieren meenemen van vogels, dan denk ik, dat is onzin. Dat zou je niet moeten willen. En als het om een andere soort zou gaan dan de kieviet, dan zegt iedereen, blijf met je fikken van dat nest af. Ja?
Alleen de kieviet is daar een uitzondering op. Dat begrijp ik niet. Is helemaal niet nodig. En als het dan ook nog slecht gaat met die weidevogels, dan zeg je van nou moet je er extra zuinig op zijn. Nou krijg je dus dat al die kievieten op hetzelfde moment ongeveer gaan broeden. Ja, want het grootste deel wat in maart broedt, dat wordt geraapt. En een aantal broedt nog niet in maart, maar begin april beginnen ze nu allemaal. En dat betekent dat je begin mei alle eerste jonge kievietjes hebt, de kuikens. En zegt ja, die kunnen wij niet beschermen, want wat gebeurt er begin mei? Dan worden alle weilanden voor het eerst gemaaid. Dus het is juist door die synchronisatie, dat het allemaal op hetzelfde moment gebeurt, dat is het slechtste wat je kan doen voor de kievieten. Hoeveel lang heeft het dan dit hier? Ik zit nu juist in de zaai, juist morgen in zo'n en ik heb ik heb 11, ik maar een fjouwer vinden. Ja, maar zo juist de zaai, dat is draaien de man, hè? Dus dat is quote me dan verdeeld. Nou. Maar wat doet dat maar? Opbieden. Alle jaren? Alle jaren opbieden. Ja, hè? En net verkeep je? Nee, verkeep je toch niet. Nee? Zo, wij zitten hier nog druk de maatje hoe het lippen zie je. Nou ja, in Frankrijk wil je zitten. Ja. Daar lezen ze op buiten in hotels. Die liggen in Frankrijk lezen nooit weg. Als ze een keer op een ponnel liggen, nou, op een bad lezen net? Nee. Die wijen vinden en de wijen hier, ja. Die lezen weg. Ja. Dus die Fransen doen het radicaal. De vogel. En je mag niet eens een poging doen om een nest te vinden. Maar wat dacht je van die ganzen? De vogels op, ja. Als het om een andere soort zou gaan dan de kieviet, dan zegt iedereen, blijf met je fikken van dat nest af. 80% van dat land is gewoon jammer dat ze die nestjes meenemen en dan denk ik maar laat die eerste eieren maar liggen. En die eerste legsels, dat zijn de grootste, de zwaarste eieren. Ja, de kist en dan begin ik weg. Morgen. Nou, zet hem op. Stukje jongen. Ja. Oh ja. Denk op de bus, want dan zit de bus boos. De typische van een kieviet is dat hij een kuif heeft. Dat hebben heel veel andere vogels niet. Het mannetje heeft een langere kuif dan een vrouwtje. En hoe ouder het mannetje wordt, hoe langer ook het kuifje wordt. En een kieviet kan meerdere keren eieren leggen. Dus als bijvoorbeeld 3 eieren zijn weggehaald of opgegeten, dan kan hij nog een keer eieren leggen. Alleen dan laat hij de andere eieren achter en die komen dan niet uit. De mens is een bedreiging. Ook eierzoekers zijn een bedreiging, ze halen eieren weg. Maar waarom doen mensen het dan? Nou ja, het is een soort van Friese traditie. En dat willen ze graag behouden. Alleen die mensen die eieren zoeken, die doen vaak ook een nazorg. En die nazorg is dat ze bij de eieren zetten ze paaltjes zodat de boer er niet overheen maait. Zijn er nog vragen? Wat vind je zelf van de eieren rapen? Wat ik er zelf van vind? Nou, het hoort wel bij de Friese traditie, alleen als je daarmee zorgt dat de kieviet uitsterft, vind ik het niet goed. Dus als je een paar eieren vindt en dat daar ook bij laat, dan zou ik het wel goed vinden. Maar er zijn ook sommigen die nemen heel veel eieren mee en dat is natuurlijk niet heel goed. Het landschap als memmeskutte, dat vind ik een mooie en treestrieke gedachte. Wij als mensen die eruit wij komen en niet waarom gaan. Een landschap dat diep in onze genen zit. Ik zal bezieken om het land van ons huid in me te houden en ik hoop dat dit me eerst helpen zal om zijn verlies te dragen. Wij binnen mij een protte leefde en ondacht grutbracht.
En het docht mij goed dat we dit dus huid en mem aan de eind van haar lippen waarom Jan kon. Als wij dat nou ook opbrengen konden voor het loon. Wat meer aandacht en meer respect. Misschien wie er dan nog wat te redden. Het zou mooi wezen als we een ei vinden. Het eerste ei zou ik dan bij het graf van Pakerdel lezen. Dat vind ik wel een mooi gebaar. Gerjo, luid er wat of net? Ja. Goed zo. Dat makkelijk is soms, dat is moeilijk. Ja, uit. Ja. Ik roei hier en ik zie het die kant uit. Ja, daarom zit ik helemaal om de heen zijn elke ja, keer. uit. Moet je net rapen. Net rapen. Zo? Ja. Zenden. En dan moest er afwachten. Jij niet, stiet er dan naast op. Doe net. Dan neemt het maar, wel is het lezen. Ja. Nee, ik denk wel dat ik hier maar neem, maar ik denk dat ik nou mee vind dat ik dan meestal wel lezen let. Ja. Ik neem lang net alles mooi. Denk dan. Aan dit nummer heb ik hem zon. Klopt dat? Ja. Toegestaan. Raaf van 1 eieren toegestaan. Pasnummer. En er zit datum weer bij, maar het uur 9:40. Nou, wat voor pakers is er? Die zo groot op die wijze. Ja, nou. denk ik wel. Ja? Er is weer een TJ-stelling waar we het zien. Nou. Ja. Ja, dan heb ik het hem leert en dan houdt het op misschien. Hè? Ja. Dan houdt het hier op. Hey. Dan kan het dan net uitvallen. Jawel, ik ben er heel voorzichtig in. Waar is het? Ik had lezen letten. Nou, zie ik je maar op. Ja, ja. Je bent net een flikker met mij. Dan heeft hij er net goed in, het helemaal in die punt. Dan heeft hij Ik ga hem helemaal in de punt stappen. En nou, dan heeft hij droeg naar de zijkant daar aan, want ik heb hem zo oppakt en ik ben net zo beuk, want ik weet dat er nou in laat. Nou. Nou, dit ben de enige grote stikken die nog goed binnen. Ja. Legendarisch, jongen, de eerste haai. Ja, en ik ben dit kapot al. Ja, knap. Nou, we gaan verder. We vinden er allemaal in. Ik hoop het. Dan moet uit hem bewaren. Ja. Jongen, zullen we dit maar net verder vertellen? Hè? Nee.
Op 13 april is het huid vredig stil. Hij wierp het eind van de eker. Bij de condoleance wien er in de stilte momenten skriezen en liepen te jaren. Ik kon ze nog wat zit, maar het is wel verrekte stil. Ik ben 15 jaar het land niet in wist, maar ik schrik er wel van. Dat het zo achteruit gaan is. 15 jaar die meer dan hartstikke volle. Nou, volle meer is nou in elk geval. En dan zegt ze dan wel wat lipjes, maar het is wel heel raar dat het zo stil is. Kijken? Gaan trekken. Ja. Nou ja. Dus meters 1, 1, 2, 3, 4 ongeveer. Dus dat is wie. Hij luidt op dezelfde dikker, maar wie? Gaan we bij. Beet haar. Nou ja, de bedoeling is dat we de J van Jorwert vliegen, ongeveer. Dat hele gebied gevlogen waar het heel mooi zou zijn als we daar zouden kunnen investeren in een rijke agrarische cultuur. Ja, dus de bedoeling is dat, dat dit gebied, dat we daar de grutto en de kiwi, dat we die daar weer volop terugkrijgen. Want zoals het nu gaat, dan verdwijnen ze overal. Ja. En hier zijn al mooie stukken. Die stukken die kunnen we straks heel mooi zien liggen vanuit de helikopter. Teun Spiersma is bioloog. Hij woont in hetzelfde dorp als ik nou. Hij probeert het graaie land van zijn binnenjaren weer om te krijgen. Hij had de J van Jorwert betocht. In de J van Jorwert kan boeren werken, maar kan vogels nesten lissen en jong krijgen. Het lijkt mij een goed idee. Maar dat slaagt, dat weet ik net. Zoenen alle boeren wel mooi werken en is ook het hartstikke duur. Hier hebben we het contrast tussen het moderne boerenland. Dan krijgt het wetter. Dus dan heeft hier al wat meer land. En dan heeft hij een prachtige bloemenvegetatie. Hier is kaal en daar is heel veel zuring en boterbloemen. En die beide boeren, die gaan we straks in. Dit is Klaas Oevering. Die hebben beide de plantstruis. Verstaan? In het zware hier, want die skrieren en de liepen weer opkomen. Dan broeken ze dat wetter heel zo. Dan gaan ze om dat gebied erop in te zitten. Het mooie van dit land is dat die beesten niet debreiden. Staan gewoon meent klaar is de zaak er. En die pieken die hebben er altijd rond. Dus die kan altijd naar dat kroederijke land. En dat die pieken nodig hebben, die fretten insecten. Die ouden die fretten wierms. Maar die piekjes die fretten insecten. En hoeveel meer bloemen er binnen, hoeveel meer insecten er binnen. Oh ja, dus dan vangen ze ook meer insecten. Ja, en dan vangen ze ook meer insecten. En zo kan het aan als deze. Dus wat je niet voorstellen, maar als die piekjes die weet niet, het rood gas in en die pakken van die bloemkes pakken ze de insecten op. Er zijn lietse plakjes met dit soort bloemkeloon. Ja. En wat het wetter heet zit, als je het wetter zeggen van de morgen. Maar hoe groter dat oervlak van het land is, hoe beter die skrieren het doen. Ja. We wezen maar wat daar, nou, hoe kan je goed workje met kroederijk land. Wat we ontnoten net zo heel goed in hebben, vind ik, in de provincie. We hebben het nooit goed meer. Ja. We hebben altijd maar zo'n aantellen en dan weten we het wel. Ja. Maar dat is natuurlijk helemaal niet bier, want het gaat erom wat er uit zijn ooi komt. En dan heeft uw onderzoek is bijvoorbeeld bleken dat de kans dat een broertje een skriers levert in dit soort land, in het mooie land, in het blomkeland. Ja. Elk broertje levert ongeveer een hele volwassen skriers op die weer omkomt. Ja. In dat intensieve boerenland, zeg maar derde, dit is nog niet eens intensief, dan levert elk broertje een 20ste volwassen skriers op die weer omkomt.
En een twaalfste volwassen skriers die erom komt, dan dat die populatie ook wordt. Dat is haast niks. Ja. Maar een hele skriers die als volwassen erom komt, ja, dat is een heel soort. En dan krijg je groeiende populaties. Het mooiste probleem is de shin. Prachtig, hè? Wow, hij is heel wat is. Dus hij een skriers. Ik heb zijn hart. Ik wil zijn hart bedoel ik. Veel zijn hart? Ja. Het gaat heel hard, hè? Nou, dat wil ik ook doen. Ja, zo goed. Oké, dat valt me nog leuk. Nou, zet hem dan maar even op knibbels. Oeps. Nou, dat gaat het. Zo. Als alle boeren zijn borkje als glazoeverink, dan zou dat een stuk beter wezen. Elke een weet wat er gebeuren moet. Maar wat? Er wordt een soort praten. Dit moet, dat moet, maar er wordt haast niks dien. Ik geloof echt heel sterk in de combinatie in het bedrijf. Een deel intensief, een deel extensief. Intensief voor de productie. Het extensief wil maar heger water en maar een hoge bemesting. Meer kroeg niet lang, dat kan je ook zo goed broeken in de bedrijfsvoering voor de zoons van de beesten. Om een koe zoon te houden. Een koe is een weerkouwer, maar hij moet ook wat harder weerkouwen. Ja. Je moet hem net als een baren voor, hij moet prikken. Wat ik dan het niet heb aan antibioticum gebruikt. Dat is volle leger bij mij nevens gemiddelde boeren. En daar zit de winst. Als dat goed is, waarom doet niet elke boer in Friesland dit dan? Nou, het is denk ik een beetje een gebrek aan kennis. En ik denk dat een heel soort boeren al te intensief zijn. Die hebben te volle molken per hectare en die zeggen, nou, we kepen wel strieën van die structuur. We halen ze volle molken van het land. Het is echt productie. Wat heeft bij jou nou de verhoring gebracht? Nou, vooral als ik dit lees spultje, dan denk ik, ja, dat is ook voor. Het gaat ik net altijd alleen om centen. Ja. Als je hoe alles leeft en groeit en bloeien kan en je ondanks dat ga ik dan tank voor molken, dan denk ik van ja, dan dit is het. Alles is in evenwicht, alles is goed. Ja. Dan kan je er een mooi boeten en als je kan op hel, dan zit het graaien voelt me haast op een hol omdat ze pieken hebben. Dat is er prachtig. Wat? Dat is het dan niet. Maak het zelf wel zo uit de pad onder in de pet, hè? Ja, dat weet ik wel. Nee. Daar goel ik net om. Ik wil staan wat. Paken. Een paak. Ja. Ja. Zo gaat het, hè? Ja. Ik heb geleerd om te uitzieken en een nooizorg te doen. Maar ik heb vooral geleerd hoe slecht het met de lip en orenkruiden volgens gaat. Ik vind het leuk dat mijn huid mij het uitzieken geleerd heeft. Maar voor de lip en orenkruiden volgens is het misschien beter. Het misschien net muziekje, maar leren te beschermen. Dan staat misschien een traditie uit, maar dat leert net.